een grote sterk van. Gisteren was het donderdag, heb ik een skitterend mooi ritje gehad. Heb ik een vracht Chardonnay geladen voor Simeloos in Tiel. Heb ik gelost, daarna ben ik daar gaan overnachten in Kesteren. Heb ik vanmorgen bij Geldermals geladen, het is vandaag dus vrijdag. Ja, je ziet dat die hele auto is gewoon smerig. Eerste klant hebben we in Alkmaar gelost, Westby. En nu gaan we naar Ridderwaard, dus prachtig. Landingwagen mooi leeg. Alleen nog de voorwagen lossen. Mooi. Zo, Ridderwaard aangekomen. Even alle papieren uitzoeken voor Ridderwaard. Dus even melden, deur vragen en dan gaan we de motorwagen lossen. Zie je aan, binnen ook koud, alles koeling. Staan een beetje door elkaar. In ieder geval, die laag heb ik achterop gezet. Dat is en Tarjorre en Ridderwaard. Totaal 7 aantal euro's gelost. Die neem je meteen mee naartoe. Alleen de eurobellen. Die rooi je meteen niet. Prachtig. Papier halen, heel bekend.
Ja, de spul moet eraf. Vanmiddag moeten we al die bonnen weer scannen. Het is geen scannen joh, met die randjes eruit. Ja, nu is netjes. Hey, bedankt. Goed weekend. Hey, zelfde. Goed. Ziens. Goed, auto van de dok afhalen. Deurtje dicht, aanhangwagen aankoppelen. Gaan we eruit, Joren. Ik gooi altijd even de rangeerknop druk ik in, dus de rangeerstand even erop. Dan gaat de rem van die aanhangwagen af, dan kan die vangmaat klikken. Soms staat er een beetje spanning op, dan gaat die niet helemaal dicht en dan daarna wel. Dus dat is ideaal. Borg erop. Goed. Duik Jorgen gelost, bel staat binnen, wordt die zo gecontroleerd, even een toetje tussendoor. Straks even een broodje halen, ik was natuurlijk vannacht weg. Op tijd begonnen, 2:30 mijn bed uit. 3 uur ben ik geladen in Geldermalsen. Dus het wordt wel eens tijd voor een lekker broodje. Nachtje weg natuurlijk. Dus lekker. Zo kan het wel met parkeren. Het is niet heel veel ruimte hier wel. En mijn grond halen ging ook niet dead. Dus ja, prima zo. Even lekker broodje eten. En dan gaan we naar de tender. Even één vrachtje doen naar Zaandam. En dan weer terug. En dan zit de dag mooi op. Heel vroeg begonnen. Dus het is ook wel voor lekker zo. Zelf klaar, maar zal ik zo meteen al verder uitleg op geven. Helemaal omlaag staan, staat hier en mooi gelijk. Maar omdat het nu karren zijn, hoef je dan niet de bult op. En die karren komen dan ook niet meer terug. Oh, dit maar. Gaan we doen? Hard voorbij, hè? Nee, we gaan nu even eerst die retourpellet eruit gooien. Hoppatee.
toepels los en rukken, de reclame op deze laden en dan gaan we nog even een keer. Ja, twee. We zitten op de A7 richting Zaandam. We hebben geladen in Wognum. Dat zijn reclamecontainers. Dat is wel grappig om te vertellen. De reclame voor Albert Heijn wordt bij Simaro gepakt. Dat is onderdeel van Simoloos. En daar pakken ze dus de reclameborden erin hangen. De folders, de posters, alle papieren, spullen die je ziet of ja, die in een Albert Heijn filiaal hangt. Die komt dus bij ons vandaan. Dat wordt allemaal bij ons geleverd en dan vervolgens wordt het per karretje of per filiaal, dat is een kar, wordt alles erin gestopt wat het filiaal nodig heeft. En dan ja, gaan we als volle wagens brengen wij dan naar de DC's en dan gaat er één karretje naar de winkel. Dus ja, zo'n volle vracht hebben wij er nu bij ons. Kijk, check. Vette wagen, de wagen van Joey. We gaan even bij Joey's auto kijken. Yo! Hey. Mag ik even kijken bij je? Jazeker, ze komt er lekker in, jongen. Gruwelijk. Dat is mooi, man. Dikke boelbad erop, special paint. Ja, vette wagen. Wel even tof dat we erin mochten kijken, even een stukje rijden toevallig, het dok kwam vrij en ik zat toch wel achter het stuur. Jarenlang op trek gezeten, dus dat kwam helemaal goed. Nee, leuk hoor. Vette wagen. Deze, die zullen op de film nu knipperen, omdat je kan het dus niet goed filmen en daardoor zie je ze knipperen. Dat is niet dat ze nu echt aan het knipperen zijn, maar dat is door het filmen. Want ik zie het nu bijvoorbeeld niet. Hij staat erin voor. De rolcontainers maken vette herrie. Doe het erop. Als de rolcontainers geladen, gewoon onderop in. Weet dat. Ik zal doorrossen. Vrijdagavond. Pilsie doe. Zo, dat was hem weer voor vandaag. Ik ben een leuk dagje mee geweest. Begonnen in Tiel. Ik stond in ieder geval in de buurt.
Daarna meteen door naar Geldermals heb ik geladen. Toen kwam de cameraman naar Alkmaar. Even een paar klantjes koeling gelost. Zoals jullie gezien hebben. Daarna ritje reclamecontainers. Was eigenlijk vrij simpel, maar was wel veel leuk om mee te gaan. Vond je het weer leuk? Even een duimpje, abonneren. Comments, ook altijd welkom. Ik probeer ze zoveel mogelijk te lezen. Maar het is soms wat druk, maar ik probeer ze te lezen en te reageren. Dus ga vooral zo door. En ik hoop dat jullie het leuk vonden. Houdoe! We'll be right back.